Ja, goejoen alliëren. Goedenavond allemaal. Welkom bij Iepen het Blijf. Meesten die het op stream sjuggen of letters sjuggen of die de omroep sjuggen. Mensen die op de stream kijken, bij omroep kijken ook. Van harte welkom. Jimmy in de Sil, ik van al ja, harte welkom. We hebben veel gasten uit van onze buurprovincie uit Groningen. Dus wij spreken wat Nederlands. Want anders verstaan zij het niet. Welkom bij deze avond over Bitcoin en blockchain. We hebben het genoemd Bitcoin, blockchain, what the fuck? Wat is het eigenlijk? Want wie begrijpt het eigenlijk? Terwijl het de hele tijd wel in de krant staat of in het nieuws is. Dat hebben we zelf ook gemerkt. Want Facebook wou ons event al verwijderen. We mochten geen promo maken. Het filmpje werd op mute gezet. En waarom was dat? Omdat ze dachten dat wij een financieel product gingen verkopen. Als u denkt hier in de zaal dat wij een financieel product gaan verkopen, helaas, dan moet ik u teleurstellen. Maar we gaan wel proberen, en ik voor de meesten thuis, de game beziekjen duidelijk te maken wat het blockchain technologie nou eigenlijk is. Want het is voor volle meer inzetbaar als alleen nog virtuele munten verhandelen. Daarvoor hebben we verschillende gasten hier. Die doggen aasen alle jaar een soort pitch. Die doen straks allemaal een soort pitch waarin ze uitleggen wat het is en wat hun er dan specifiek mee doen. Tussendoor is ook tijd om vragen te stellen en we hebben natuurlijk muziek. Maar we zijn even de straat opgegaan en hebben daar gevraagd in Burgum. Ja, Bitcoin, blockchain, wat is dat eigenlijk? Mevrouw, hallo? Hallo, Weet u wat blockchain is? blockchain. Nou, ik ben helemaal geen Fries, dus ik zou het niet weten. Bitcoin. Dat was helemaal leuk wat. Ja, Ja? ik ken de kreet. Ja. En details weet ik net helemaal. Dus do you know what blockchain is? Nou, Blockchain? Nee, nog nooit van jaar. Nee. Wat is dat? Bitcoin? Ja, Bitcoin al. jawel, dat is het werk van de digitale euro's. Are you with Bitcoin? Nee. Have you heard of Bitcoin? Nou, U lijkt me nou echt zo'n meneer die Bitcoin heeft. Nee. Nee? Nee. Nee, heb ik niet. Ja, is erg onstabiel. Dus Cryptocurrency? nou, Weet u wat blockchain is? Nee, dat Wat van Jet, maar ik zou die zo net vertellen kennen. de blockchain is een manier om Bitcoin, nou ja, te garanderen, zeg maar. Eigenlijk iedereen die er iets mee te maken heeft, die registreert het in het systeem. Daarom is het ook een chain, een blockchain. En daardoor hou je elkaar eigenlijk allemaal in de gaten. En kan je dus op die manier is het idee niet frauderen. Jij hebt geen Bitcoin? Nee. En dat is nog erger dan aandelen. Er staat helemaal niks tegenover. Dat is echt gebakken lucht. Dus nee, niet beginnen. Nou, dat was de mening van de mensen in Burgum. We gaan vanavond eens onderzoeken wie er van hun gelijk had. En hopen dat als ze dit hebben gezien, dat ze dan meer weten. Jullie zien ondertussen dat onze Lilian, zwaai eens even, hi. Dat is onze Lilian, die loopt gewoon langs. Die heeft een mobiele pin, daar kunt u betalen alleen nog met euro's. Nog niet met bitcoins, helaas. Want volgens mij is dan ook één biertje 0,000000001 bitcoin. Of zoiets. Maar bestel gerust, dat mag. Mijn eerste gast die je gevraagd zit hier, recht tegenover me. Ronald Mulder, kom er even bij. En een applausje graag. We blijven even staan. Ronald, jij bent geen digital native. Dus jij was al geboren voordat er internet was. Dat klopt, ja. Maar je ademt het wel, hè, zo ongeveer. Klopt dat? Vertel eens over jezelf. Wie ben je en wat doe je? Ik ben opgeleid als econoom. En ik ben inderdaad al een jaar of 15 internetondernemer. En blijft er, ook al als je 15 jaar bezig bent als internetondernemer, elke keer wat nieuws te ontdekken? Ja, absoluut. Ja, en waarom ben jij dan zo'n type dat dat altijd gelijk ook wil? Ja, dat is een goede vraag voor op de bank, bij zo'n bank waar je op ligt. Ik ben er wel vaak snel bij. Dat was dan 15 jaar geleden met social media bijvoorbeeld. Dan gingen we lokale kranten maken op internet toen niemand nog wist hoe je er geld mee kon verdienen. Ik experimenteer graag. En Bitcoin, blockchain, daar liep ik in 2013 tegenaan. En dan dacht ik ook, omdat ik econoom ben, van geld zonder bank, hoe werkt dat?
hoe werkt eigenlijk ook alweer echt geld, hè? Of gewoon geld, euro's, hoe worden die ook alweer gemaakt? En dan denk ik, dat is interessant, want als je dat met geld kan, dan kan het ook met andere dingen. Hè? En daar hebben we toen een filmpje over gemaakt, dat gaan we straks ook bekijken volgens mij. Ja. En dan gaat je hoofd al heel snel draaien van mogelijkheden. Nou, we zijn heel blij dat je er bent. Wat jij voor ons gaat doen is mensen die ook helemaal niks weten, hopelijk aan het eind een stuk wijzer maken over blockchain en bitcoin. Volgens mij beginnen we met een filmpje. Hè? Ja, als jij dan plaatsneemt waar ik zat, dan ga ik op jouw plek zitten en dan zetten we het filmpje aan en dan is daarna het woord aan jou. Stelt u zich eens voor dat er een technologie is zo krachtig dat die in staat is het begrip economie zoals we dat nu kennen totaal op zijn kop te zetten. Een technologie die de manier waarop bedrijven en governance systems functioneren volledig verandert op het gebied van handel, eigendom en vertrouwen. Dit bestaat al en het heet cryptocurrency. We horen het meest over bitcoin als virtueel geld of een betalingssysteem. Wie zich verdiept in cryptocurrencies, zoals bitcoin, komt erachter dat geld eigenlijk het topje van de ijsberg is. Het gaat namelijk om baanbrekende internettechnologie waarvan geld slechts één van de toepassingen is. Geld bestaat om handel te kunnen drijven. Handel is door de eeuwen heen complex geworden. Iedereen handelt met iedereen wereldwijd. Al die handel wordt geadministreerd in boekhoudingen. Die boekhoudingen staan op zichzelf en zijn dus vaak besloten. Daarom gebruiken we derde partijen en tussenpersonen die we vertrouwen om transacties mogelijk te maken en goed te keuren. Denk aan overheden, banken, accountants, notarissen en ook de bankbiljetten zelf. Dit noemen we trusted third parties. Dit brengt ons bij de essentie van Bitcoin. De Bitcoin-software stelt een netwerk van computers in staat om via internet een gezamenlijke boekhouding bij te houden. Deze boekhouding is niet besloten of in het bezit van één partij, maar staat in één openbaar digitaal grootboek dat volledig is gedistribueerd over het netwerk. Dit noemen we de blockchain. In de blockchain staan alle transacties met bijbehorende data, tijden en ook de eigenaren daarvan, inclusief saldi. Iedere node in dat netwerk bezit een volledige kopie van de blockchain. Op basis van ingewikkelde wiskundige principes worden de transacties geverifieerd door de zogenoemde bitcoin miners, die het grootboek onderhouden. Die wiskundige principes zorgen er ook voor dat deze nodes continu geautomatiseerd consensus bereiken over de staat van het grootboek en iedere transactie daarin. Wordt er geknoeid met een transactie, dan ontstaat er geen consensus en weigert het netwerk de transactie op te nemen in de blockchain. Dus iedere transactie is openbaar en vele duizenden nodes zijn het erover eens dat de transactie onbetwist heeft plaatsgevonden op datum X en tijdstip Y. Alsof er een notaris bij iedere transactie zit. Zo beschikt iedereen over één gedeelde bron van waarheid, een shared single source of truth. En hierdoor kunnen we de blockchain altijd vertrouwen. Het maakt de nodes of het grootboek niets uit of een bitcoin een waarde in euro's of dollars vertegenwoordigt, of iets anders van waarde of bezit. Gebruikers kunnen dit zelf bepalen. Zo bestaat een bitcoin uit 100 miljoen eenheden. En elke eenheid is afzonderlijk te identificeren en ook afzonderlijk te programmeren. Dat betekent dat je iedere eenheid eigenschappen kunt meegeven. Je kunt een eenheid bijvoorbeeld programmeren alsof het een eurocent is, of een aandeel in een bedrijf, een kilowattuur aan energie of een digitale akte van eigendom. Hiermee gaat Bitcoin veel verder dan geld en betalingen. Een bitcoin kan vele vormen van eigendom vertegenwoordigen. Denk aan het recht op 1000 vaten olie, spaarpunten of een stem tijdens verkiezingen. Ook kunnen we ons geldstukken slimmer maken en geldstromen automatiseren. Stel je een zorgtoeslag voor in euro's die alleen kan worden aangewend om ziektekosten mee te betalen bij gecertificeerde partijen. Of iemand zich aan de regels houdt, controleer je dan niet via het bureaucratische proces achteraf, maar je programmeert deze regels in het geld. Kortom, compliance vooraf. De eenheid kan zelfs zo geprogrammeerd zijn dat die automatisch terugkeert naar de uitgever als de ontvanger er een bepaalde tijd niets mee doet. Zo kun je geld maken dat niet kan worden opgepot. Een bedrijf kan op dezelfde manier meer controle houden op de uitgaven.
mogelijk door budgetten voor salaris, machines, materialen en onderhoud te programmeren, zodat dat geld is geoormerkt en niet aan andere zaken uitgegeven kan worden. Door dit te automatiseren heb je veel minder bureaucratie nodig, wat enorm veel werk scheelt voor accountants, controllers en de organisatie in het algemeen. Het programmeerbare en open karakter van Bitcoin stelt ons in staat om onze financiële sector en administratieve processen compleet opnieuw op te bouwen en te innoveren, ze efficiënter en transparanter te maken en bureaucratie enorm te verminderen. Maar het gaat verder. In een Internet of Things krijgt onze economie te maken met machines die deelnemen in het economisch verkeer. Sterker nog, ze zijn er al. Denk aan een drankautomaat of drones die pakjes bezorgen. Deze machines kennen het begrip vertrouwen niet, maar Bitcoin kent dat wel. Via Bitcoin weet de drone 100% zeker dat het pakje bij de juiste persoon aankomt en dat de betaling onbetwist heeft plaatsgevonden. En de drankautomaat kunnen we zo programmeren dat deze zelfstandig nieuwe voorraad bestelt, afrekent met de leverancier en zelf aangeeft wanneer onderhoud nodig is. U begrijpt, de mogelijkheden zijn eindeloos. Internettechnologie is disruptief en doorbreekt de status quo. Het opent markten en doorbreekt de posities van tussenpersonen continu. Bitcoin en cryptocurrencies hebben voor een paradigmaverschuiving gezorgd. Hoog tijd dus dat we deze nieuwe ontwikkelingen en inzichten constructief kritisch benaderen en met open vizier samen bespreken wat de mogelijke toepassingen zijn. Ja, aan jou het woord verder. Ik ga er even bij staan hoor. Het praat wat makkelijker. Het filmpje dat maakten we in 2014. En er zitten een heleboel grote woorden in. En toen moest je vaak dat nog doen om mensen enthousiast te maken voor Bitcoin en blockchain. Tegenwoordig moeten we vaak mensen een beetje afremmen. Want het is wel nogal een hype geworden. Iedereen die heeft het over blockchain, lijkt soms wel. En wat ook grappig is om te zien dat in 2014 was Bitcoin en blockchain eigenlijk ongeveer hetzelfde. Want de blockchain, dat was de Bitcoin-blockchain. We hadden het hier over dingen die waren toen nog helemaal speculatief. Hè? Dat programmeerbare geld, ja, dat kan je eigenlijk pas met Ethereum. Maar dat bestond toen nog niet. En een aantal dingen die we daar noemen, die zijn nog steeds speculatief. Er wordt nog steeds hard aan gewerkt van hoe krijg je dat precies aan het werk. Stemmen noemden we heel even. Een stem via de blockchain, ja, want dan is dat betrouwbaar of zo. Nou ja, al jarenlang breken allerlei mensen zich het hoofd over hoe doe je dat dan, zodat die verkiezing, die stemming wel geheim is. Want als het allemaal in zo'n openbaar register staat, kan dan ook iedereen zien wat je gestemd hebt. Het belangrijkste van Bitcoin, de Bitcoin-revolutie, wat Bitcoin als eerste deed, dat was in de digitale wereld iets schaars maken. En daarmee bedoel ik dat je dan kan zeggen van als iets van jou is, dan is het niet van jou. En als het van mij is, dan is het niet van jou. Op het hele internet hebben we gemerkt, wordt alles heen en weer gekopieerd. Hè? Daarom hebben we heeft heel lang geduurd voordat kranten verzonnen hoe ze geld verdienden online. Alles wat ze schreven, alles wat ze publiceerden, dat werd eindeloos doorgekopieerd. Alles wat digitaal is, of het nou filmpjes zijn, of mp3'tjes, of Word-documentjes, kan je eindeloos gratis doorkopiëren. En dat is natuurlijk voor geld een hele onhandige eigenschap. Wel als je dat als enige kan, hè, maar niet als iedereen dat kan. Want dan is het binnen de kortste keren niks meer waard. En dat heeft Bitcoin opgelost. Dat heeft die Bitcoin-blockchain opgelost. Hoe? Nou ja, dat werd in dat filmpje een beetje uitgelegd. En de echte technische uitleg, dat ga ik niet redden in 10 minuten. Maar het werkt. Het werkt al 10 jaar. Die blockchain die is al 10 jaar in de lucht. En daar gebeuren wel domme dingen mee, er gebeuren wel ongelukken mee, maar hij is nog niet gekraakt. Het werkt echt. Als die Bitcoin van jou is, dan is hij niet van mij. En als je dat voor elkaar hebt met digitale dingen, dan beginnen de gedachten te gaan. Hè? Want dan kan je misschien ook wel iets verzinnen wat dan in de plaats komt van Facebook, maar waar je data van jou blijven. En dat je dan, met cryptografie of zo, dat je dan iemand een Facebook toestemming geeft om dat te gebruiken en om jou een dienst te verlenen. Maar als die dat niet netjes doet, of je bent er niet blij meer mee, dan trek je die toestemming in. Want die data blijven van jou en hij kan ze niet kopiëren. En dan kan je misschien wel naar een concurrent van Facebook. Nu zijn er geen Facebook-concurrenten, is onmogelijk, je kan er niet tegenop.
Maar als iedereen die data kan gebruiken mits die maar toestemming krijgt, dan kan je dat misschien wel doen. En zo kan je een heleboel dingen verzinnen die gebaseerd zijn op die digitale schaarste. Je kan misschien wel mensen gewoon een heel klein beetje laten betalen per keer dat ze een beroep doen op jouw digitale diensten, op jouw datastream. Nu is alles gratis en daar komt een hoop ellende vandaan. Als een e-mail versturen een miljoenste cent kostte, dan zou er geen spam bestaan. Dan zouden ze moeten nadenken over wat het kostte. En nu kost het niks. Dus dat nieuwe denken van digitaal kan ook schaars zijn, dat maakt een heleboel dingen mogelijk. En er is nog iets anders. Want die blockchain in het begin, zoals Bitcoin dat ook gebruikt, dat is het begrip vertrouwen, dat staat heel erg centraal. Je kan zaken doen met mensen die je niet kent, die je misschien nooit meer tegenkomt. Omdat, net zoals met cashgeld, je weet dat anderen die Bitcoin weer zullen accepteren. Dat het echt is, dat het echt waarde vertegenwoordigt. Dat het geen valse munterij is. Maar dat is maar een hele specifieke casus. Meestal doe je zaken met mensen die je wel kent. En bouw je een relatie op met mensen. Werk je met elkaar samen in een netwerk. Of in een keten van leveranciers. En daar kan je dus een ander soort blockchain gebruiken. Waarbij je zegt van, nou, niet iedereen kan zomaar bij die gedeelde boekhouding. Maar alleen wij die samen in dat netwerk zitten. En dan kan je bijvoorbeeld in de medische wereld het probleem misschien tackelen van zo'n elektronisch patiëntendossier waar we nooit uitkomen op de oude manier. Omdat je allemaal databases aan elkaar koppelt en niemand weet of mijn gegevens in de ene database wel hetzelfde zijn als in de andere database. Niemand weet waar ze weer heen gekopieerd worden. Maar als we met elkaar, alle medisch dienstverleners, nu zo'n database als een soort van super Google Doc met elkaar delen. En we brengen geen wijzigingen meer aan in onze eigen database en die gaan we kopiëren, maar we werken allemaal als het ware op dezelfde dataset. Nou ja, dan kan je misschien dingen veel efficiënter doen. Fouten veel minder laten voorkomen. Veel makkelijker controleren of het allemaal wel klopt. En dat zijn ook toepassingen die zijn niet zo spectaculair als een Facebook-concurrent. Maar dat is wel waar nu ook heel veel toepassingen in gewoon worden uitgerold. Want dat is makkelijker, dat hoeft niet voor de hele wereld. Dat is in een beperkt netwerk. En daar wordt volop nu geëxperimenteerd, pilots gedraaid. En inmiddels bereiken we daar ook een beetje het productiestadium. Dus daar komt blockchain langzamerhand de gewone wereld in van de gewone IT-dienstverleners. Zoals IBM en Microsoft. En dan moet je uitkijken dat je uiteindelijk niet weer eindigt in een situatie waarin een nieuwe partij, zoals IBM, alle macht heeft, zoals Facebook die nu heeft. Want dan hebben we niks opgelost. Dankjewel. Zou je eens kunnen uitleggen wat nou het verschil is? Dit is even een noob-vraag, zoals het heet. Wat is nou het verschil tussen Bitcoin en blockchain? Want mensen gooien dat vaak op één hoop, omdat het niet duidelijk is. Zou je dat nog eens kunnen uitleggen? Bitcoin is het kortste antwoord. Bitcoin is een specifieke toepassing van blockchain technologie. Maar met die blockchain technologie kan je veel meer. En is dan een samenvatting van blockchain, dan doe ik even een voorzetje. Is dat een soort manier om dingen die jij van een bepaalde waarde vindt op een veilige manier uit te wisselen? Ja, dat is een eigenschap van blockchain. Ik denk niet dat het een complete definitie Verbeteren is. dus. Nee, dat is heel moeilijk. Een blockchain is als ik heel flauw ben, zeg ik, het is een ketting van blokken. Het is een manier van data opslaan, zodat de data niet meer te veranderen zijn. Dat is een hele belangrijke eigenschap. Dus het is een raar soort database. Als je een Excel-sheet hebt of zo, dan kan je daar altijd alles weer in wijzigen. Maar hier kan je alleen maar dingen in toevoegen, zoals in een groot boek. Dus er komt steeds een regel bij. En elke zoveel tijd alles wat erin geschreven is, wordt samengevat. Er wordt een blok van gemaakt, een blok van gebakken. En dat wordt vastgemaakt aan het blok ervoor. En door die eigenschap wordt het heel moeilijk om die hele ketting te vervalsen. Want als je een paar blokken terug iets wil wijzigen, die betaling die Jacco heeft gedaan, nou die wil ik wel bij mij laten uitkomen in plaats van bij zijn autoleverancier. Dan moet je niet alleen dat blok veranderen, maar ook al die blokken die daarna komen. Want die zitten allemaal aan elkaar vast. Het is alsof je een serie van gekoppelde Rubik's Cubes hebt. Als je daar
draait, dan gaan ze allemaal draaien. En zie dat maar eens te veranderen zonder dat iemand het werkt. Dat lukt je niet. Mooi. Zijn er andere mensen die een vraag willen stellen? En ook vragen waarvan je denkt die zijn dom, die mogen. Ik ga eens even rondlopen of dat zo is. Eens even kijken. Heb jij een vraag? Nou, ik ben wel benieuwd naar de veiligheid van het handelen met de blockchain-technologie. Want je zegt eigenlijk de veiligheid wordt gegarandeerd vanwege het aantal gebruikers. Maar stel dat het aantal gebruikers afneemt of een hele specifieke groep wordt. Ja. Hoe veilig is het dan? Goeie vraag. Dat is, je zag het plaatje van dat blockchain-netwerk. Inderdaad, de omvang van dat netwerk, dat bepaalt hoe veilig het is. Als er heel veel van die miners, want die zijn in concurrentie met elkaar als het ware. Als die bezig zijn met het controleren van die transacties, dan is het heel veilig. Maar dat is zo met Bitcoin. Daarvan weten we hoeveel miners er zijn. En met nog een paar cryptocurrencies weten we dat wel. En kunnen we nagaan hoe veilig dat is. Maar er zijn ook toepassingen waarvan je eigenlijk heel hard moet zoeken van hoe werkt dat eigenlijk, die beveiliging. Ik geloof dat NIO, dat is dan een Chinese cryptocurrency, die hebben uiteindelijk maar 7 nodes, 7 van die knooppunten waar gecontroleerd wordt. En die zijn allemaal in handen van de NIO-organisatie. Dus ja, ik denk dan van heel ver vandaan blijven. Hey, en we lezen natuurlijk in thrillers en soms van spectaculaire zaken, net als bijvoorbeeld in Groningen de man die bommen had gelegd bij de Jumbo. Ja. Die zei, ik wil uitbetaald worden in bitcoin. Ja, als terroristen of als mensen zo veilig kunnen afpersen zonder dat ze getraceerd worden, ja, is het dan wel zo veilig? Ja, dat zijn twee verschillende vragen. Maar kijk, die Jumbo-bomber, dat was niet zo heel slim van hem, hè, om losgeld in bitcoins te vragen. Want al die bitcoins-transacties die worden in een openbaar register opgeslagen. En natuurlijk staat zijn naam er niet bij. Het is een heel moeilijk getal. Maar dat is wel altijd terug te vinden. En als die op een gegeven moment die bitcoins weer in euro's wil omzetten of in dollars, dan loopt die risico. Dus zeg maar Amerikaanse tv-series waarin hackers om bitcoins vragen, is dat een beetje belachelijk. Het is een beetje dom. Ja, het is een beetje dom. Marianne, hoi. We hebben een vraag van Facebook. Jasmin, vertel. De vraag komt van Corine Marnet en de vraag is, hoe weet je of de informatie die in de blockchain staat klopt? Want je kunt er ook valse informatie in zetten, dus hoe garandeer je dat het zo is? Wie controleren dat soort dingen bijvoorbeeld? Ja, ook een hele goede vraag. Begin ik weer met de Bitcoin-blockchain. Daar staan alleen maar dingen in die over Bitcoin gaan. Hè? Dat is helemaal digitaal. Maar zodra je die coins of tokens wil laten verwijzen naar iets in de echte wereld, zoals in het voorbeeld werd gezegd, kadaster, hè? Dus dan vertegenwoordigt een Bitcoin vertegenwoordigt een huis. Ja, wie zegt mij dat als het erin wordt gestopt, dat huis inderdaad van mij is? Hè? Als ik op dat punt kan ik het wel vervalsen, die informatie. En dan geldt met alle informatietechnologie, garbage in, garbage out. Oké, we hebben hier nog een vraag. Hoe heet je? Wat zou je willen weten? Ik heet Eline en ik zou willen weten wat er zou gebeuren als iedereen die cryptovaluta bezit, dat in de ene besluit te gaan omzetten in euro's of dollars. En alles wordt eruit getrokken uit dat systeem. Kun je dat dan ook opnemen? Ja, kan er een bankrun ontstaan op mensen die bitcoins gaan omwisselen opeens? Allemaal tegelijk? Ja, zeker, dat is al gebeurd. Ja, dat is. In december liep de koers van de bitcoin enorm op. En in januari begon die weer te zakken. En dan was het best wel moeilijk. Want er zijn maar een paar beurzen die een beetje volumes aankunnen. En sommige die waren overbelast. Op een gegeven moment kon je bijna nergens meer terecht om je bitcoins weer in euro's om te wisselen. Die infrastructuur is nog niet op grote volumes toegerust. Dus zou het kunnen dat zoals bij alles wat op internet ooit is ontstaan, er een enorme bubbel van overwaardering ontstaat en iedereen daarna blut is?
Nou, We hebben het gezien met aandelen die bijvoorbeeld Word Online eind jaren 90 uitgaf. We hebben het gezien met de waardering van een heleboel internetbedrijven die daarna gewoon nog nooit niet meer als een sok hadden gebreid, maar wel heel werden gewaardeerd. Is het hier ook mogelijk? Oh ja, met Bitcoin heeft zijn waarde al wel een beetje bewezen. Hè. Dat is sinds januari flink naar beneden gegaan, maar het is nog steeds wel wat waard. En dat blijft wel zo, omdat je kan daar gewoon pizza mee kopen. Hè, die waarde blijft het houden. Maar er zijn ook een heleboel cryptocurrencies gelanceerd bovenop die golf, waar inderdaad helemaal niks aan ten grondslag lag. Mensen schreven 10 kantjes, veelbelovende tekst en zeiden van ik ga een cryptocurrency lanceren, koop er alvast een paar miljoen. En dat gebeurde. Dus daar zijn miljoenen mee verdiend en dus ook verloren door anderen. Ja. Dus iedereen mag een cryptomunt. Als wij hier vanavond een Ipen-upje willen beginnen, dan kan dat. Ja, sterker nog, het is helemaal niet moeilijk. Het is helemaal niet moeilijk, want heel veel van die code staat online en kan je gewoon van GitHub halen. En ik gaf een keer les op het Drenthe College. Een gastles over Bitcoin. En daar hebben 3 van de jongens, die hadden in 2 uur tijd hadden ze de Drenthe College Coin in de lucht gebracht. Dus zo makkelijk is het. Ja, Drenthe dus. Voortaan Jenever, Achterdocht en Drenthe Coins. Ja, Ronald, hartelijk bedankt. Te gek. Even een applausje. Neem plaats. En leg de microfoon maar neer. En we zien je straks nog terug. We gaan zo even kijken naar een aantal cases van mensen die ook blockchain-technologie hebben gebruikt voor iets anders dan geld. Maar eerst, Marianne, wie heb jij daar bij je? Yes, ik sta hier naast een hele leuke band. Wat jullie zijn? Wij zijn Beachcoma. En jullie komen helemaal uit? Uit Rotterdam. Helemaal uit Rotterdam. Ze rijden, we moeten nog terug. Ja, dat is... Ik wou net zeggen, dat gaat helemaal goed komen. Hebben jullie iets met Bitcoin trouwens? Nou, ik moet eerlijk bekennen dat ik wel wat heb. Geen Bitcoins. Maar een paar andere, dat wil ik liever niet verklappen, want dat zijn degenen waar je rijk mee gaat worden. Je hebt andere cryptomunten? Exact, ja. Ah, oké. Interessant. Ja, want ik weet uit betrouwbare bron dat jij heel veel er ook van weet. Ik weet er wel wat van. Ja, dat klopt. Ik weet er wel wat van. En wat vond je net van het Power College? Ja, ik vond het heel informatief. Ik zou misschien nog 1 ding toevoegen, is dat je natuurlijk ook bepaalde protocollen kan bouwen bovenop chains. En dat is denk ik wel een beetje de toekomst. Deze voorbeeld? Zoals het Lightning Network. En dat is? Nou ja, kijk, wat nu de Bitcoin een hele onpraktische munt maakt, is dat het nu niet... stel, ik zou hier een biertje willen halen, kan ik niet zeggen van, nou, ik betaal met Bitcoin, want dan sta ik 3 uur te wachten op een goedkeuring van mijn betaling. Juist. Maar met Lightning Network, die wat maar een voorbeeld is van een protocol, is die transactie direct, dus instant. Waardoor ik kan zeggen, nou, ik betaal met Bitcoin en ik heb ook gelijk betaald. Kijk eens aan. Dus, fantastisch. Mooie toevoeging. Volgende keer schuif jij bij ons aan. Hartstikke mooi. Ja, goed. Dan kom ik nog even bij jou. Wat gaan we van jullie horen? $2. En waar kunnen we jullie nog bewonderen? Wat hè? Waar kunnen we jullie de komende tijd nog bewonderen? Ja, dat weet ik niet, sowieso. Amsterdam, Antwerpen, Almelo, Hengelo, de Drechtsteden, Sliedrecht, Dordrecht. Op een heleboel plekken. Ik wil nog even zeggen dat iedereen die ons volgt op social media, die krijgt van ons een bitcoin. Dus ik zou het zeker doen. Volg ze dus. Applaus. Beachcoma. $2 and you got none, so you won't see me when I move along. Let me close my eyes and I think of you. Take one step back now, baby, I'll tell you what to do. And I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, yeah, come on a trip with me, alright.
won't see me when I move along. Maybe close my eyes and I think of you. Take one step back now, baby, I'll tell you what to do. And I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, come on a trip with me, alright. I've got $2 and you got none, so you won't see me when I move along. Maybe close my eyes and I think of you. Take one step back now, baby, I'll tell you what to do. And I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, come on a trip with me. I said, yeah, come on a trip with me. Alright. Oh! Woe! Applaus! Mogen we allemaal even omdraaien? Want ik sta hier inmiddels naast Bram Scholtes. Welkom. Bedankt. Vertel eens even, wat doe jij? Ik ben Bram Scholtens. Ik ben werkzaam bij de gemeente Groningen als stadstalent. En wij hebben recentelijk bij het referendum een blockchain pilot gedaan. Een blockchain pilot bij het referendum, heel actueel. Jij gaat voor ons een kort power college geven. En bedenk alvast je vragen en bespaar ze op. Want Bram loopt straks naar voren. En dan kunnen jullie alle vragen aan Bram stellen die jullie maar willen. De plaatjes zijn daar. Bram praat vanaf En Bram hier. is daar. Yes, dus een beetje heen en weer kijken. Ja, even je blockchain heen en weer. Ja. Even je blockchain. Goeie vraag. Een hele goede vraag. De eerste hele goede vraag. Hou hem even vast. Applaus voor Bram. Eerst wil ik even een vraag stellen aan jullie allemaal. Ik weet niet, hoeveel mensen van jullie hebben vroeger nog gestemd met de stemcomputer? Dat is al één, het zijn heel veel mensen. Dan hebben jullie ook wel ervaren dat die stemcomputer er op een gegeven moment niet meer was. En dat je opeens moest stemmen met het rode potlood. Dat kwam omdat de stemcomputer werd gekraakt. En er werd gezegd dat de stemcomputer niet betrouwbaar genoeg was. Want je kon niet achterhalen wat hij nou eigenlijk deed. Nou, toen zei iedereen van nou, dan moeten we er maar mee stoppen. Dan gaan we alles weer met de hand doen. En dus stemmen we sinds een aantal jaar weer met het rode potlood. En mogen we daarna, als om 9 uur de stembureaus dicht zijn, mogen we weer fijn al die stembiljetten met de hand gaan tellen. Kan je verzekeren, dat is flink wat uren werk. Nou kwam er begin vorig jaar, kwamen bij ons bij de gemeente Groningen, kwamen onze twee partners, Lab 15 en Berenschot, die kwamen bij ons en die zeiden van, hey, wij willen graag iets doen met blockchain en met verkiezingen. En eigenlijk willen we vragen of jullie ons daarin willen helpen. Dus toen zijn we met z'n drieën gaan zitten en toen dachten we van, oké, hoe kunnen we blockchain dan toepassen? En eigenlijk hebben we gedacht van, nou, 21 maart, dat is net geleden. Toen hebben we allemaal gestemd voor het referendum onder andere. In Groningen hadden we alleen het referendum. Dus dat leek ons een mooi moment om die blockchain technologie te proberen toe te passen. Maar wat gingen we dan exact doen? Want eigenlijk, je stemt nog steeds met het rode potlood. Wat doe je dan met blockchain? En wat we hebben gezegd is, we willen blockchain in eerste instantie proberen te gebruiken voor niet het stemmen zelf. Want mensen moeten nog steeds gewoon, je hebt nog steeds stemgeheim. Wij mogen niet weten wat je stemt. En in eerste instantie willen we ook gewoon dat je met het rode potlood stemt. Maar we willen eigenlijk het stemproces daarna willen we verbeteren. Want ik weet niet of jullie de afgelopen paar weken het nieuws hebben gevolgd. Er gaat wel eens wat mis bij het tellen van de stemmen. Zeker in sommige gemeenten. Dan vragen ze hertellingen. Mensen maken fouten. Je moet je voorstellen, zo'n stembureau gaat om 9 uur dicht. Mensen gaan de stembiljetten tellen. En er wordt een fout gemaakt. En mensen weten niet waarom. Dan is de enige oplossing opnieuw tellen. Nou, dat kan soms doorgaan tot begin van de nacht.
En dan worden er soms nog meer fouten gemaakt. En op een gegeven moment zeggen mensen, weet je, ik weet het ook niet meer. En dan zou het wel fijn zijn dat je digitale hulpmiddelen hebt die dat tellen van die stemmen wat makkelijker en betrouwbaarder kunnen maken. Nou, en dat was voor ons een heel goed voorbeeld om blockchain te gaan gebruiken. Dus wij hebben met onze partners hebben wij een app ontwikkeld, waarbij we eigenlijk de blockchain technologie willen gebruiken voor het tellen van de stemmen. Dus we hebben niet digitaal gestemd zoals op Facebook stond, want dat mocht ook niet. Op de slide zien jullie eigenlijk de 3 punten waar eigenlijk iedereen die verkiezingen organiseert voornamelijk mee zit. We stemmen nu met het rode potlood. Alles moet met de hand. Je mag geen Excel gebruiken, omdat op dit moment alle digitale hulpmiddelen niet als veilig worden geacht en niet betrouwbaar genoeg zijn. Dus is het zo langzamerhand zo dat mensen op zoek zijn naar een veilige en betrouwbare manier om wel wat digitaler te stemmen, maar ook wat transparanter. Want ik denk dat heel veel mensen van jullie niet weten wat er eigenlijk in een stembureau gebeurt en hoe er geteld wordt en hoe eigenlijk de resultaten tot stand komen. Dus jullie hebben net een powercollege gehad van wat blockchain was. En daarin zegt blockchain eigenlijk dat de technologie veilig genoeg is. Het is niet te hacken. Het is transparant. Je kunt zien wat er heen en weer om het zo te zeggen, welke transacties er worden gedaan, wat er wordt afgesproken. Dat is één te zien. En het is betrouwbaar. Je kunt het controleren. Nou, en daarom hadden wij ook niet alleen een app, maar ook een website, stemmen-telt.nl. Die is nog steeds online. En daar konden mensen ook live niet alleen de opkomst, maar na 9 uur ook live het tellen mee kijken. En dat was niet op gemeenteniveau, maar dat was op het niveau van de 5 locaties waar wij de proef hebben gedraaid. Dus op alle 5 locaties kon je afzonderlijk in de loop van de dag kon je niet alleen de opkomst volgen, maar na 9 uur ook de stemmen. We telden gewoon de stemmen op de digitale app. Die schaduwden we zeg maar, van het reguliere proces. En zo kon je gewoon zien hoeveel voor's en tegens er in de loop van het stemproces werden geregistreerd. En zo willen we eigenlijk ook voor de kiezer het makkelijker maken om te volgen wat er nou eigenlijk gebeurt. Nou, dit was voor ons het eindresultaat. We hebben de pilot op 5 verschillende locaties gedaan. En voor ons was het in ieder geval een groot succes. We zijn ook nog, er zijn pogingen gedaan om ons te hacken. Dat is ook nog gebeurd. Die zijn allemaal niet gelukt. Dus in dat opzicht heeft blockchain ook weer bewezen dat het een veilige technologie is. Die je zeker ook kunt inzetten voor deze toepassingen. En voor ons is het in ieder geval zo dat wij hebben 21 november gemeenteraadsverkiezingen. En daar willen we zeker graag weer deze proef voortzetten. Dankjewel, applaus en kom naar voren. En ik ga lekker plaatsnemen, want mijn eerste vraag zal zijn, namelijk omdat het al zo gevoelig ligt bij verkiezingen en rondom die stemcomputers. Hoe krijg je de politiek verantwoordelijken zover dat je blockchain wil gaan inzetten? Is daar veel overredingskracht voor nodig? Want mijn ervaring soms met overheden is, als een systeembeheerder zegt nee, het mag niet, dan kan het ook nooit meer. Nou, dat valt bij ons wel een beetje mee. Alleen het is zo dat wij binnen de gemeente wel heel veel draagvlak daarvoor hadden. We wilden heel graag dit soort innovatieve projecten proberen. Maar dat bijvoorbeeld Binnenlandse Zaken, Den Haag, heel achterdochtig was. Om te zien van, oké, maar we hebben heel veel, de afgelopen jaren heel veel problemen gehad met digitale manieren van stemmen. Mensen zijn heel wantrouwend tegenover digitale stemcomputers. En dan komen jullie met blockchain en dan willen jullie opeens digitaal gaan stemmen. Nou, dat hebben we dus niet gedaan. Nee. Maar wij zijn daarheen geweest, hebben het uitgelegd en toen zeiden ze, nou, als je je aan die en die voorwaarden houdt, ga het maar proberen. En wat was nu het voordeel? Want hoe moet ik het zien? Er lag een papieren stem met daarop een ja of een nee. Werd dan in de app gedrukt op het knopje ja of nee bij een stem. Hoe werkte dat? Nee, wij hebben eigenlijk, als je even naar de eerste dia gaat, hebben we eigenlijk gewoon een stukje aan het stembureau toegevoegd. Het eerste gedeelte, die 2 mensen hebben een trui gegeven, staat stemmen telt op. Die scannen je stempas, staat de QR-code op. En dat was voor ons eigenlijk alleen maar een controlegetal. En aan het eind van de dag, die mensen die gingen gewoon verder, kregen een stembiljet, hebben zelf in compleet
geheimzinnigheid hebben ze mogen stemmen. En die is de stembus ingegaan. En daar zijn wij verder niet bij geweest. Alleen na 9 uur, toen het reguliere stembureau de stembiljetten ging tellen, hebben wij gewoon meegeteld. En hebben we dat ingevoerd in de blockchain. En voor ons was het dan voornamelijk om deze proef, om de techniek te testen. Juist. Ja, want de fouten kunnen dan nog steeds gemaakt worden. Tuurlijk. Bij het stemmen. Ja. Dit is natuurlijk een proef. En een proef begin je omdat je een bepaalde visie hebt op iets wat eventueel zou kunnen in de toekomst. Ja. Wat voor rol zie jij bij het stemmen en het stemmentellen en de blockchain weggelegd in de toekomst? Als blockchain zo veilig blijft zoals het nu is, zoals wij ook nu hebben ervaren, dan kan het in potentie heel veel betekenen voor het verkiezingsproces. Want dan zou je niet alleen het tellen van de stemmen na 9 uur veel meer op de blockchain kunnen doen, veel sneller kunnen doen. Maar je zou eventueel ook het stemproces zelf zou je ook meer kunnen integreren met de blockchain-technologie. Hoe dan? Praktisch? Voor mij als kiezer? Ja, dat is heel lastig. Ik ga hier absoluut niet uitspreken dat je over 10 jaar zeg maar met een nieuwe stemcomputer op blockchain-technologie staat te stemmen. Maar het is wel zo dat wij eigenlijk willen kijken hoe ver we kunnen gaan met de ondersteuning van blockchain in de huidige verkiezingsmanier. Want alles met het potlood doen en alles blijven tellen, dat is gewoon niet iets wat ook op de lange termijn houdbaar is. Nou, dat doen we toch al, zolang de verkiezingen zijn, doen we dat toch al? Ja, maar er worden telkens wel heel veel fouten meegemaakt. Te veel? Ja. Zijn er mensen in de zaal die een vraag hebben? Kijk eens even daar. Ja, daar is een vraag. Vertel, wie ben je? Nou, en wat is je vraag? Ik ben Diego. En ik heb eigenlijk ik heb 1 vraagje. Kijk, met jullie huidige techniek is het natuurlijk wel noodzakelijk dat je naar het stemloket gaat. Ja. En vervolgens een stem uitbrengt. Mm-hmm. Maar hebben jullie ook plannen om bijvoorbeeld met in landen als Slovenië zijn ze bezig met het blockchain paspoort. Waardoor je in principe vanuit huis een stem zou kunnen uitbrengen. Ja. Zijn jullie daar ook mee bezig? Nou ja, dat zijn natuurlijk wel ambities die wij ook in Europa zien gebeuren. En als Slovenië het kan, dan kunnen wij het ook. Tuurlijk, altijd. Dus maar in dat opzicht snap ik je vraag heel goed. Ik weet bijvoorbeeld dat in Estland zijn ze ook heel ver met digitalisering. Daar hebben mensen zijn al eigenaar van hun eigen digitale identiteit. En kunnen ook gewoon ergens op inloggen om te stemmen. En zij kunnen dat al jaren. Dat is volgens mij niet gebaseerd op blockchain-technologie. Maar wij zouden eventueel de blockchain-technologie daar ook voor kunnen gebruiken. Als dat het antwoord op je vraag is. Ik zie zag hier nog een hand omhoog gaan, of was het om wat drinken te bestellen? Nee, dat was om iemand hoi te zeggen. Iemand anders nog een vraag? Ja, een vraag. Wie ben je en wat is je vraag? Ik ben Pieter en ik heb een vraag over welke blockchain jullie hebben gebruikt. Welke type? Een publieke blockchain of hebben jullie een eigen blockchain gemaakt voor dit proces? Moet ik even goed nadenken. Wij hebben een gesloten blockchain gebruikt op Ethereum 2, volgens mij. Als dat jou iets zegt. Ethereum 20 zegt me wel iets, maar nou, Ethereum 2 niet? Dat zegt mij dan weer niks. Okay. Maar in ieder geval, het was een gesloten blockchain. Oké. En hoe gedistribueerd was deze blockchain? En met andere woorden, hoe veilig is deze? In eerste instantie hebben we de proef op 5 locaties gedaan. En dat was ook het totaal aantal nodes wat wij hadden. Dus we hadden maar 5 gedecentraliseerde plekken die allemaal hetzelfde grootboek bijhielden. Dus dat is op dit moment is dat belangen na nog niet genoeg om een goede veiligheid te garanderen. Maar het totale referendum in de gemeente Groningen, daar waren 126 stembureaus. En als je op alle 126 de pilot zou laten draaien, dan heb je al 126 nodes. Dus in dat opzicht kan het heel snel veel betrouwbaarder worden. Oké, dankjewel. Blijf even lekker zitten. Tuurlijk. We gaan naar de volgende toepassing die is bedacht. Marianne, wie heb je daar toch bij je? Ik heb bij me Ron Dijkstra. En jij bent van Loyal Garden. Dat klopt. Dat zien we op je shirt. Er worden hier A4'tjes uitgedeeld. Ja, want we gaan een leuke actie doen. Want Loyal Garden is een start-up. Wij helpen culturele organisaties bij het opbouwen van hun meanskip. En ja, daar kan ik natuurlijk een heel erg lang verhaal over gaan houden, hoe dat nou allemaal werkt. Maar dat is toch allemaal heel ingewikkeld. Dus wij dachten van, laten we gewoon een leuke actie doen.
Iedereen krijgt nu blaadjes. Op mijn teken mogen jullie dat straks omdraaien. En dan gaan we gewoon kijken hoe een blockchain werkt. Ja, ik zou zeggen, draai het blaadje maar om. Oké. Pak je telefoon. En ga de Loyal Garden app downloaden. Registreer je. Kijk in het menu. Klik op de scan promo. En scan de QR-code die hier voor je op tafel ligt. En dan krijg je 750 pop. Dat... Ja, er is daar een telefoon die gaat niet scannen. Nee. Kan het met alleen smartphones? Het kan alleen met smartphone. Ja, helaas. De eerste 20 die het lukt om de promocode te scannen, die krijgen 750 pop. En met 750 pop kun je toegang krijgen tot een concert bij Podium Asterix. Dus ik zou zeggen, dankjewel Podium Asterix. Ja, heel erg goed. Leuk. Hartstikke mooi. Dank u. Dus mensen, de app heet Loyal Garden en daarin kun je het gaan scannen. Maar misschien als mensen dat doen, is het toch leuk als je er nog iets meer over vertelt. Nou ja, mensen krijgen straks 750 pop in hun wallet. Pop is de token van Podium Asterix. Podium Asterix deelt die uit aan donateurs die €100 per jaar betalen, zodat Asterix leuke dingen kan blijven doen. En Asterix dacht van, ja, we willen wat terug doen aan die donateurs. We geven ze voor €50 aan waarde aan pop terug, 5000 pop. En dan kunnen donateurs die pop gebruiken om gratis naar een concert te gaan binnen Asterix. Kan je er ook bier van kopen? Nee, nog niet. Maar wellicht in de toekomst wel. Want we zijn ook bezig om het pops te gaan verstrekken aan vrijwilligers. Als waardering voor hun inzet. En wellicht dat er dan later ook bier mee gekocht kan worden. En uiteindelijk zou het zelfs zo kunnen zijn dat een Podium Asterix, die nu eigenlijk van die mooie plastic muntjes heeft, dat hij misschien zijn betalingsverkeer in de toekomst wel via pops doet. Nou, hartstikke leuk. Zijn er al mensen die het gelukt is? Zijn er ik zie mensen... Daar kijk, één. Nou, laat 20 zien. mensen, zei je, hè? Die hier, de eerste 20 van klopt hier. Klopt het? Mag ik het even zien? Want ben ik wel even benieuwd naar. Wat is jouw beurs? Wat staat erin? Eens even kijken. Ik zie het. Oh. Ja. Daar komt hij. Zo, je hebt al heel wat. Oké. Ah, je hebt het net al gedaan. Kijk, dan zegt hij, ja, deze had u al. En ik zag aan de pops die jij in jouw wallet al had, hier. Ben jij vrijwilliger bij Asterix? Nee, vriend van Asterix. Vriend van Asterix. Oh, dus du hast €100 betalen voor Asterix, dat ze leuke dingen van kennen. Hast du die pops... Oh, ja, fantastisch. Hast du die pops ik al uitjoen? Soms. En hoe gaat het dan? Bij de kassa van Asterix daar hing het X-Sam QR-code. En daarmee kist pops versturen naar Asterix daar. En dan kist dat zien van, nou, ze ben oerzet en dan kist naar binnen, gratis. Nou ja, net gratis dus, maar zo viel het. En is het een handig systeem? Ja, prima. Daarom? Nou ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, maar is het noffelijker als gewoon yield? Ja, dat denk ik wel. Want het viel nou ik wel, zeg maar, als het dan vreemd is van Asterix, dat is er echt iets waar we waarom krijgt van Asterix zelf. Dus de donatie is... Ja, een kerst, dus maar. Ja, dus je krijgt eigenlijk iets praktisch waarom van die goeie wil die €100 die je uitjoen hebt. Dankjewel. Wie is het nog meer al gelukt? Wie heeft nu opeens... Ja? Oh, je moet nog wachten tot hij binnenkomt. Want dat gaat niet zo snel? Nou ja, het gaat via de blockchain, dus er zit wat tijd tussen voordat de transactie goedgekeurd is. Dus het kan eventjes, als het goed is, duurt het normaal 20 seconden ongeveer. Dat is de Ethereum blockchain, heeft ongeveer 20 seconden nodig. Dus ik denk dat zo straks de eerste pop wel gaan binnenkomen. En ik ben wel blij met dat verhaal. Hè. Het idee van een pop is, als een organisatie zijn eigen munt heeft,
dat bijdraagt aan de identiteit van een organisatie. Jij hebt een pop in je wallet zitten, dus je hoort gewoon bij Asterix. In de toekomst gaan er nog veel meer leuke dingen mee gebeuren. Maar misschien is Ja, kom erbij. Ja. En een applausje en bedankt voor alle pops. Want je zegt neem plaats, ook hier pak een microfoon. Wat voor... en nou ben ik even benieuwd. Ja, in de toekomst leuke dingen. Dat geloof ik dan wel. Maar met veel nieuwe dingen op internet wordt altijd gezegd dat er fantastische dingen mee kunnen. Unicorns, regenbogen, iedereen altijd gezond. Je leeft, ik bedoel, het kan... er is altijd heel veel praatjes omheen. Maar wat voor praktisch leuke dingen heb je het dan over? Nou, misschien is het gewoon eerst goed om te vertellen waarom wij ons op cultuur richten. Wij richten ons op cultuur, want iedereen houdt gewoon van cultuur. Iedereen houdt van muziek, houdt van kunst. Maar op een of andere manier zetten we dat als samenleving niet om in economische waardering. Artiesten, je wil niet weten hoeveel bandjes voor een kratje bier moeten optreden in een kroeg. Daar kunnen ze natuurlijk niet van leven. Culturele organisaties nemen hoge risico's met het organiseren van events. Draaien vaak op subsidies en fondsen, zijn afhankelijk van andere partijen. En de bezoekers, de cultuurliefhebbers, die hebben vaak geen inspraak op wat er georganiseerd wordt. Nou, dat willen wij gaan veranderen. Hoe dan, praktisch? Nou, wij willen uiteraard dat artiesten meer overhouden aan hun passie. Wij willen dat culturele organisaties minder afhankelijk worden van subsidies. En willen dat cultuurliefhebbers inspraak krijgen in wat er georganiseerd wordt. En dat gaan we in een aantal stappen doen. Allereerst willen we dat organisaties een sterke meanskip bouwen. En dat kun je doen door een eigen munt, token uit te gaan geven. En die te gaan gebruiken om je bezoekers, vrijwilligers te waarderen, te belonen, leuke dingen te organiseren. Bijvoorbeeld tijdens een music battle waarin je 4 finalisten op het podium hebt, het publiek een stem geven. Je creëert een vote token voor die avond en je geeft het publiek de mogelijkheid om mee te stemmen wie de beste band vanavond is. Maar dat kan nu toch ook al? Er zijn toch ook al appjes voor? Ja, dat kan allemaal. Dus er zijn heel veel dingen zijn ook gewoon mogelijk met andere techniek. Alleen als we met z'n allen op het netwerk van een blockchain gaan, dan bouw je een groot netwerk waar vervolgens de massa ontstaat om andere dingen te doen die wel heel erg belangrijk zijn. Het is nu zo dat er bijvoorbeeld veel organisaties dure ticketingsystemen verkopen. Dus veel geld gaat verloren aan de kosten van tickets. Dat kunnen wij via de blockchain veel goedkoper organiseren. Dus lagere kosten en simpeler. Zitten daar de ticketboeren wel op te wachten om dat mogelijk te maken? Misschien niet, maar de culturele organisaties en artiesten wellicht wel. Want als er meer geld overblijft voor culturele organisaties en artiesten, kunnen we meer leuke dingen organiseren. En wat blijft er dan voor jou over? Want jij moet je hoodies van Loyal Garden ook kunnen betalen. Ja, dus ik moet er ook een klein centje aan verdienen. Dus de organisaties die zich bij ons aansluiten, die betalen een soort een maandelijks bedrag. Daarmee mogen ze hun token gebruiken. In pops of in euro's? Nee, gewoon in euro's. Die zetten wij later wel misschien in cryptocurrency om, maar zover zijn we nog niet. Oké, dankjewel. We gaan straks nog weer verder naar je luisteren als we met z'n allen hier compleet zijn. We gaan weer luisteren naar onze band Beats Coma. Applaus! 1, 2, 3, 4, take a look at my television. Take a look at my TV screen. Don't you wanna see them suffer? Don't you wanna get with me? Take a look at my face now, baby. Take a look at my bloodshot eyes. Don't you wanna listen, baby, when they tell you all their lies? Gonna take a trip
Beachcoma, dankjewel. Yes, en we zijn weer aan deze kant. Want wie staat er naast mij? Erwin van der Maassen, de Somref. De man met de mooiste achternaam van Nederland. Dankjewel. Wat doe je precies? Ik ben hoofd van de afdeling Ruimte en Welzijn bij de gemeente Zuidhoorn. En je staat hier natuurlijk omdat je iets hebt met Bitcoin en blockchain. Daarover ga jij een kort power college geven. Ja, klopt. Dus ik zou zeggen, take it away. Oké, dankjewel. Nou, ik heb iets met blockchain. Ik heb ook bitcoins. Even heel kort, waarom hebben wij als gemeente Zuidhoorn, waarom hebben wij iets met blockchain? Omdat we eigenlijk al jaren bezig zijn met de veranderende rol van de overheid. We zijn van oorspronkelijk een regisserende overheid, een regulerende overheid die alles voor inwoners wil bepalen. En wat we graag willen is een faciliterende overheid zijn die veel meer inwoners in staat stelt om zelf regie te nemen. Dat klinkt allemaal prachtig, dat zijn hele mooie woorden, maar hoe doe je dat nou? Nou, wij denken dat blockchain ons de technische mogelijkheden biedt om dat te doen. Nou, ik zal er niet verder nu op ingaan, maar gewoon even naar het kindpakket. Het kindpakket gaat over de kleinsmagelden. Kleinsmagelden, vingers iedereen? Wie weet wat dat ongeveer is? Oké, het gaat over geld voor kinderen die in armoede leven. Wat we eigenlijk willen is dat kinderen die in armoede leven betere kansen krijgen om zeg maar, de keten van armoede te doorbreken. En dat doen we met geld, zodat je spullen kunt kopen die je normaal gesproken niet kunt kopen. Dat deden we als gemeente Zuidhoorn, deden we dat eigenlijk al een aantal jaren. We gaven al 3 jaar een kindpakket uit. Dat waren 3 papieren vouchers van €50 per stuk. En die kon je inwisselen bij 3 winkels. Bij een speelgoedwinkel, bij een sportkledingwinkel, bij een sportwinkel en bij een kledingwinkel. En hoe ging dat? Je kreeg van ons die 3 vouchers. Wij maakten geld over naar de winkelier van dit kun je ongeveer aan waarde verwachten. En je ging vervolgens als je iets wilde kopen met je papieren voucher naar de kassa. Je had je spullen bij je en je liet je voucher zien en dan mocht je die spullen meenemen. Totaal niet flexibel, ook heel erg stigmatiserend. Want ja, leven in armoede, dat is, laat ik zeggen, niet fijn. En dat is al heel erg drempelverhogend. En als je dan ook nog op die manier bij een kassa komt, dat wil je eigenlijk niet. Dus technologie van Bitcoin of de blockchain, hoe werkt dat nu? We hebben een kindpakket gemaakt. En wat is dat? We maken iedere inwoner krijgt een wallet. Een portemonnee waar €300 in zit aan waarde. Dat is geen €300, dat zijn 300 kindpakketcoins. Nou, hoe werkt het? Je kan daar zien hoe het gaat. Je hebt een wallet, je gaat ermee naar de winkel. Je wil iets kopen van €35. Laten we zeggen een cadeautje. Dan vraagt de winkelier van, mag ik jouw QR-code zien? De winkelier heeft een app waarmee hij die QR-code kan scannen. En op het moment zeg maar, dat er voldoende saldo is, dan wordt de transactie gevalideerd. En dan wordt er dus geld overgemaakt. Hoe werkt dat? Even heel specifiek. We hebben de blockchain-wereld, waarin we een kindpakket hebben wat is gebaseerd op Ethereum blockchain. Daar is dus een wallet aangemaakt met 300 kindpakket coins. Die kent een tegenwaarde in de echte wereld van €300. In het kindpakket ontstaat er een transactie. En dan gaat er via een signaal naar onze bunkbank. Die heb je gewoon nodig op dit moment nog. En er wordt er een tegenwaarde van zeg maar, het bedrag overgemaakt real-time naar de winkelier. Wat is het mooie van blockchain? Want waarom zou je dat gebruiken? Is dat je kunt programmeren onder welke voorwaarden je dat bedrag uitgeeft. En wat hebben wij gedaan? We hebben een smart contract geschreven. Dat is wij niet, maar degene die dat voor ons doet. Dat je het geld wel kunt besteden bij een kledingwinkel of bij een boekenwinkel, maar niet bij de slijter. En dat is zeg maar de belofte van blockchain. Dat je dus kunt programmeren waar je het geld kunt uitgeven. En waarom is dat nou voor een overheid heel erg belangrijk? In tegenstelling tot bijvoorbeeld het salaris dat je verdient. Ja, je bent in feite vrij om dat uit te geven waar je dat wil. Maar wij als overheid hebben wel zeg maar, te maken met rechtmatigheid, doelmatigheid. We moeten ervoor zorgen dat het op de goede plekken landt. En dat is zeg maar wat blockchain mogelijk maakt. Zeker Ethereum met smart contracts. Dat je voorwaarden programmeert voor het uitgeven van het geld. Kan het ook zonder blockchain? Ja, dat kan. En dat stond eigenlijk al, was dat in het filmpje, was dat te zien. Dat leidt tot hele lange bureaucratische processen van controle. En eigenlijk wil je dat niet, want je wil dat je inwoners zo snel mogelijk, zo goed mogelijk worden geholpen. Dus als we goed gebruik maken van de kansen van blockchain,
dan scheelt dat enorm veel bureaucratie. Dan vergroot de snelheid van zeg maar, dienstverlening van ons en onze inwoners. En dat is eigenlijk waar het ons om gaat. Als het kan met het kindpakket, hè, want dat is zeg maar, wij doen dat nu even voor jullie informatie. Dat kindpakket is live sinds 1 november. We helpen daarmee nu 200 kinderen verdeeld over 90 gezinnen. Die hebben dus allemaal per kind een wallet van €300. Van die budget is 70% sinds 1 november uitgegeven. Alle wallets zijn geactiveerd. En het mooie is, er zijn 0 technische fouten geweest. Dus het doet het gewoon. Dat vinden wij heel tof. We zijn het dus nu aan het doorontwikkelen. En als het al lukt met een kindpakket, kijk maar wat er zeg maar, nog veel meer kan. Mantelzorgwaardering is iets waar wij als overheid ook jaarlijks mee bezig zijn. Hoe kunnen we onze mantelzorgers nou een hart onder de riem steken? Dat kan op dezelfde manier als een kindpakket. Dat zijn allemaal kleine, overzichtelijke processen. En zo moet je ook beginnen. Want maak je het groter, wordt het complex. En blockchain is echt een technologie die in de kinderschoenen staat. Dus als je een blockchain pilot te groot en te omvangrijk maakt, dan kom je niet van de grond. Daarom zijn we met het kindpakket begonnen. Maar als het eenmaal werkt, dan kan ook bijvoorbeeld zoiets als een PGB, kun je ook in de blockchain gaan zetten. Nou, dat is toekomstmuziek. We zijn nu al heel blij dat het kindpakket het doet. En ja, het smaakt wat ons betreft naar meer. Hartstikke goed. Kom naar voren, dankjewel. Want dan ga lekker zitten. Want we hebben hier ook de wethouder van Zuidhorn, die hier politiek voor verantwoordelijk is. Ja, wethouder. Het is een nobel beroep, politicus. Want als er iets fout gaat, dan ben je aan de digitale schandpaal en dan ook al gauw aan de politieke schandpaal. En is het over en uit. En het staat voor altijd online te vinden. Dus hoe heeft u het in uw hoofd gehad dat u een experiment met blockchain aandurfde in een stukje zorg? Ja, dat doe je niet alleen. Dat doe je samen met je collega's en ook met je gemeenteraad. Wij hebben een bestuursakkoord geschreven waarin een speciale wethouder wordt benoemd voor kenniseconomie en innovatie. Dat mag ik dan zijn. Waarin ook de raad heeft gezegd van ja, je gaat iets doen voor de lokale economie. Je gaat iets doen met verbinden van partijen. In dit geval was het een student uit het onderwijs, maar ook ondernemers, 12 ondernemers lokaal. Maar ook wel de politiek die gaat kijken van wat kunnen we doen voor arme kinderen. Ja, en eigenlijk zit het bij ons in de genen. Wij willen heel graag innovatief zijn. We willen verbinden van partijen. Ja, en dan mag je best wel een keer een politiek slippertje maken. Want van de fouten, daar mag je van leren. En hoe heeft u dan de gemeenteraadsleden overtuigd? Want zij zullen wellicht net zoveel hebben geweten van blockchain als ik of andere mensen hier. Ja, dat heeft te maken dat we op vele fronten bezig zijn met kenniseconomie en innovatie. We zijn bezig met bijvoorbeeld Huis van de Toekomst, maar ook innovatieve gebiedsontwikkeling, maar ook met het oprichten van coöperaties. En dat heeft al zoveel succes gehad dat ook de raad wel vertrouwen krijgt van nou, als we verder gaan met nieuwe innovaties, zoals technische innovaties, ja, dan komt er ook wel iets leuks uit. En is het voor de mensen die het gebruiken ook goed of beter, omdat het minder stigmatiserend is en minder lullig met zo'n papieren foutje? Of... Ja, in dit geval, dat hebben we ook gevraagd. Er zijn ook veel opnames gemaakt, bijvoorbeeld door Eén Vandaag. En daar is ook iemand geïnterviewd. En die heeft verteld van, ja, het is voor mij heel makkelijk dat ik het op mijn wallet heb. En ik zie dat het voor mij is. En ik hoef ook achteraf niet te verantwoorden. Want heel vaak zijn ze ook bang om het uit te geven. Maar dan moeten ze achteraf weer teruggeven. En dat hoeft nu niet. Het is nu hun eigendom. En ze gaan er ook heel mooi mee om. Ze gaan naar de kassa en het is afgerekend, het is klaar. En met het is hun, ze vinden bedoelt u ermee, van tevoren is eigenlijk al goedkeuring gegeven voor de aankoop. Ja. Omdat het al niet aan drank kan worden uitgegeven en precies alleen in die dingen die je van tevoren met elkaar afspreekt. Ja, dat is wat Erwin ook vertelde net. Het is van tevoren ingeprogrammeerd in smart contracts waar het aan uit wordt gegeven, aan wie het wordt verleend en ook welke ondernemer het mag doen. En wordt het niet als betuttelend ervaren? Juist niet. Nee, dit is juist zo innovatief dat ze denken van nou, dankjewel dat ik het krijg en ik ben er vrij mee om te doen wat ik mag. En dat is niet betuttelend. Misschien was het de oude manier wel betuttelend. Ja, en wat is uw droom voor deze techniek gewoon op lokaal niveau? Ja, het zou heel mooi zijn dat de dienstverlening voor de burger zo eenvoudig is dat ze niet eens hoeven te weten hoe blockchain werkt. Maar dat de dienstverlening zo snel gaat dat de inwoner daarmee goed bediend wordt. En hoeveel ambtenaren kunnen jullie straks ontslaan die niet meer alle formulieren hoeven te controleren? Ja, dat wordt wel vaak genoemd. Maar we merken wel, dat zien we ook bij het kindpakket, dat die ambtenaren die vroeger heel routinematig dingen aan het controleren was, ja, die kan dat nu loslaten en die kan nu veel meer kwaliteit bezig. Bijvoorbeeld nieuwe ondernemers zoeken of nieuwe mensen die hiermee bezig gaan. En krijgt u veel andere gemeentes op bezoek in Zuidhorn?
Heel veel, ja. We hebben laatst een sessie gehad. Ze kwamen vanaf Rotterdam tot Delfzijl en Emmen. We hebben zoveel verzoeken. Dus wij hebben heel veel mensen die willen dit ook. Ja, Rotterdammers komen graag naar het noorden, alleen ze klagen dan wat over hoe lang het terugrijden is. Ja. Hebben we net gehoord. Ja. Hartelijk bedankt en applaus en ga door met uw innovatieve werk. Dankjewel. Eens even kijken, ja, want het klinkt allemaal heel erg nieuw en het is allemaal heel erg nieuw. Wordt zo ook wel gedacht. Ja, neem nog even plaats. Roland komt er ook bij. Echt, dit is echt, jongens, die technologiewereld die kan nog wel wat genderbalans gebruiken, hoor. Moet je kijken, allemaal blanke mannen, en waarvan maar 1 onder de 40 zegt. Jongen. Goed gegooid. Trouwens, een tip. Als je met je kont naar achteren gaat zitten, dan zit je wat rechterop en dan lijkt het allemaal wat... maar goed. Want we gaan zo even aan de hand van een paar stellingen nog even kijken naar een paar meningen over blockchain en over bitcoin. Maar eerst zal ik eens even terug in de tijd. Want in 1999 was er een Nobelprijswinnaar. Morton Friedman, economie, heeft die Nobelprijs voor gekregen. En daarin voorspelde hij eigenlijk al dat er een bitcoin zou komen. Dus we gaan even kort kijken naar... Oh. Even kijken hoor. Ja, even naar dit fragment. So that I think that the internet is going to be one of the major forces for reducing the role of government. The one thing that's missing, but that will soon be developed, is a reliable e-cash, a method whereby on the internet you can transfer funds from A to B without A knowing B or B knowing A. The way in which I can take a $20 bill and hand it over to you, and there's no record of where it came from. And you may get that without knowing who I am. That kind of thing will develop on the internet, and that will make it even easier for people to use the internet. Of course, it has its negative side. It means that the gangsters, the people who are engaged in illegal transactions will also have an easier way to carry on their business. Juist, dus het is hartstikke mooi voor de mensheid, maar ook voor gangsters. We gaan eens even naar de eerste stelling. Want misschien zijn hier ook wel mensen die graag duurzaam willen leven, maar ook wel willen innoveren. Ja, jongens. Alex de Vries in NRC schreef een artikel en de conclusie en de kop was: Bitcoin slurpt energie. Dus ja, je kan wel zo mooi evangeliseren over hoe prachtig het is, maar het slurpt energie. Leg dat maar eens uit. Nou, het verbruikt energie, maar dat is ergens voor. Dat is om de veiligheid, de betrouwbaarheid van het netwerk voor elkaar te krijgen. Al die miners die verbruiken energie. En dat kost wat. En omdat het wat kost, is het heel duur, heel kostbaar om bitcoin aan te vallen, om te vervalsen. Dus je kan zeggen, het slurpt energie. Ja, alles kost energie. De bouwsector, de toerisme, vliegen kost energie. Daar zeggen we, het kost energie. En hier zeggen we, het slurpt energie. Omdat mensen niet begrijpen wat het oplevert. Maar die energie, die houdt het hele netwerk uiteindelijk draaiende. Ja, hoe was dat bijvoorbeeld in Zuidhorn? Was dat een dure energierekening om het allemaal draaiende te houden? Nee, want net zoals in Groningen draaien we op een private blockchain, waarbij de omvang nog heel beperkt is. Dus we beginnen klein. Maar wat je ziet is dat de technologie zodanig zich ontwikkelt dat er inderdaad wordt nagedacht over de verduurzaming van blockchain. Want moet jij dat meenemen straks als je groter gaat in je business case? Hoeveel kost het om dit draaiende te houden? We hebben ook natuurlijk een wethouder van duurzaamheid. Dus je hebt gewoon, je moet erover nadenken. En als je gaat opschalen, dan speelt dit ook een rol. Maar we hebben wel vertrouwen in de technologie dat ook dit wordt opgelost. Want de technologie is eigenlijk, als je ziet hoe snel dat gaat, is eigenlijk geen issue. Oké. Nou, ik zal het onthouden volgende keer als weer iemand langskomt die slurpt energie zegt. Ja, dat werd net ook al gezegd in de quote van de Nobelprijswinnaar. Oh, wacht, een vraag. Excuus. Nou, als we nog even terug kunnen naar de duurzaamheid ervan. Want ik heb het artikel toevallig gelezen. En daar stond wel in dat de bitcoin, of in ieder geval dat bijna net zoveel energie produceert als een land als Slowakije, zeg maar. Dus het is wel, ik ben wel heel benieuwd van, aan de ene kant proberen we natuurlijk CO2 terug te dringen met allemaal initiatieven. En tegelijkertijd is er iets wat zoveel energie zuigt of dan de lucht in gegooid wordt. Ja, al die bitcoins. Het hele land Slowakije draait Moet ik het een beetje zien, zeg maar, net als weet je, de computer was in eerste instantie ook een klaslokaal groot. Dat de
dat dit steeds kleiner wordt misschien, of duurzamer? Ja, bitcoin. Dit gaat specifiek over bitcoin. Hè? Wat ik zei, dat minen zorgt voor de veiligheid. Je ziet natuurlijk dat die miners ook proberen hun kosten te minimaliseren. Dus die gaan op koude plekken zitten. In IJsland staan heel veel mining computers. Die gaan op plekken zitten waar goedkope energie is. Waar waterkrachtcentrales staan die stroom over hebben. Dus natuurlijk proberen die hun kosten en daarmee ook het energieverbruik te minimaliseren. Ik heb hier nog een vraag. Ja. Je hebt natuurlijk die energieslurpers, dat is allemaal proof of work algoritmes, als het ware. Maar zie jij in de bitcoin bijvoorbeeld ook toekomst met een proof of stake methode? Dat wordt heel technisch nu. Wat is proof of stake in één woord? Proof of stake, dat wil zeggen, dit is een ander soort beveiliging. Die zeggen, als je probeert een blok te minen, dan moet je iets op het spel zetten. Dan moet je van je eigen crypto coins iets op het spel zetten. En als dan blijkt dat je de boel vervalst hebt, dan ben je die kwijt. Dat is heel simpel gezegd proof of stake. Ethereum die kondigt dat nou al, sinds ze begonnen zijn, kondigen ze aan dat ze dat gaan implementeren. En dat is er nog steeds niet. Bitcoin is eigenlijk wel de meest conservatieve van alle cryptomunten. Dus pas als anderen dat uit de treuren bewezen hebben dat dat werkt, dan zullen zij dat in gaan voeren. En ik weet niet of dat ooit gebeurt. Goed, we zullen zien, want natuurlijk de gierigheid van mensen wordt op een gegeven moment zo groot dat ze de kosten wel terug willen hebben. Met uw welnemen zaal gaan we naar de volgende stelling. Ja, anonimiteit maakt bitcoin aantrekkelijk voor transacties tussen criminelen. Artikelen over het dark web. Daar hebben we gezien dat ook Nederlanders naar Amerika werden uitgeleverd omdat ze echt miljoenen hadden verdiend aan het handelen in drugs en het versturen van drugs over de hele wereld. En kregen uitbetaald in bitcoins. Wie gaat hierover zeggen? Gaat hier iets over zeggen? Ja, jij beschuldigt je er zelf niet van, maar... Nou ja, volgens mij heeft Ronald er aan het begin ook al iets over gezegd. Bitcoin is eigenlijk niet de meest geschikte techniek om echt anoniem te opereren. Want al je transacties zitten gewoon openbaar in het register. Dus je kunt traceren waar de bitcoins heen gaan. En er zijn ook technieken door geheime diensten ingezet die uiteindelijk ervoor zorgen dat ze dus die criminelen via dat geldspoor weten op te sporen. Dus ja, het is eigenlijk niet echt heel erg handig. Ander punt is, ja... Het is misschien aantrekkelijk voor criminelen, vooral ook omdat het misschien een wereldwijd netwerk is, waardoor het makkelijk is om geld te versturen. En ik denk dat dat misschien een grotere reden is om bitcoin te gebruiken dan de anonimiteit. Wat zou jij doen als je boef was en je zou toch elektronisch je geld willen verdienen op deze manier? Wat zou jij doen? Nou, als boef zoek je altijd probeer je altijd voor te lopen op de rest. Dus voor te lopen op de politie. Dus je gebruikt de nieuwste technieken, die ga je gewoon gebruiken. En dat zie je nu dus ook gebeuren. Vroeger, toen een auto uitgevonden werd, waren de criminelen de eerste die de auto inzetten om snel bij een bankroof vandaan te komen. En eigenlijk gaat het altijd met alle technieken zo. De criminelen zijn de eerste die het gebruikten. En er wordt vaak op het gebied van internettechnologie ook wel en innovatie in technologie gezegd dat bijvoorbeeld de porno-industrie altijd voorloper is. Als het daar kan het op andere vlakken ook. Doen die nog iets? Betekenen die hier nog iets in? Zal ik vertellen over Spankcoin? Spankcoin. Dat klinkt mij goed in de oren. Vertel me meer. Nou ja, dat is inderdaad een initiatief om ervoor te zorgen dat mensen veilig en anoniem porno kunnen kopen. Maar ook dat sekswerkers daarvoor betaald krijgen. Dus dat is het idee achter Spankcoin. En dat is een beetje als een grap begonnen, maar dat werd eigenlijk wel vrij goed ontvangen. Dus zeg maar als performer, om het zo maar te noemen, kan jij zonder tussenpersoon, uitgever, direct handelen in jouw erotische, wat dan maar ook. Precies. De Spankcoin. Hoeveel Spankcoins heb jij? Ja, er zijn grenzen, Jacco. Ja, nee, ik hoef niet weten hoeveel miljoen, maar... nee, goed. De Spankcoin, ja. En dan de laatste. Even in het Engels. Blockchain-based solutions have the potential to make government operations more efficient and improve the delivery of public services while simultaneously increasing trust in the public sector. Brian Ford, een beroemde wetenschapper van het MIT in Boston, een universiteit. Waarom ik deze erin heb gezet is dat je ziet dat overheden
universiteiten, nieuwsorganisaties, et cetera, instanties waar we altijd van uitgingen als zeg maar ankers in onze maatschappij, dat daar het vertrouwen in afneemt. Nou, een vraag voor de wethouder. Heeft deze technologie de mogelijkheid in zich om dat vertrouwen in overheden en instanties weer te vergroten? En zo ja, hoe dan? Ja, ik denk het wel. Nu zie je dat alles is decentraal opgeslagen. Die trusted parties die hebben alles opgeslagen. Vendor lock-in noemen ze dat, geloof ik. En als je dat vastplakt aan een individu, dus je eigen identiteit, dan bepaalt de persoon in kwestie wat bijvoorbeeld een overheid met hun identiteit mag doen. Dus wij bepalen nu een beetje uit Ivoren Toren aanbodgericht wat goed is voor de inwoners. Maar we gaan veel liever naar de inwoners toe en van hun horen wat we voor hun kunnen betekenen. Dus ook de rol van de overheid die gaat hiermee kantelen. En bij jullie in de gemeente Groningen, jullie zijn daar net zo goed mee bezig. Ik denk dat we in Friesland een goed voorbeeld hebben aan Zuidhoorn en de gemeente Groningen. Zeker. Hoe zie jij dat? Waar zie jij de kansen voor het creëren van meer vertrouwen in de overheid? Nou, een heel goed voorbeeld is inderdaad de smart contracts die voortkomen uit blockchain. Blockchain is gewoon een technologie, maar je kunt er potentieel zoveel dienstverlening mee vergemakkelijken. Op het moment dat je niet meer al die ambtenaren hebt die al het papierwerk controleren, maar gewoon een smart contract op een blockchain die automatisch bijvoorbeeld kan zeggen van, jij wil een schuur bouwen in je voortuin. Wij hebben een smart contract met bepaalde kaders en we kunnen gewoon direct zeggen van, ja dat mag of ja dat mag niet. Okay, dan gaat het veel makkelijker. Ja, zo'n smart contract was bijvoorbeeld dat je het wel uit kon geven aan speelgoed en aan sportkleding. Gaat dan door blockchain de rol van overheid van wantrouwen, namelijk controleren, naar vertrouwen, namelijk iets beperkt aanbieden? Is dat het? Jij knikt heel hard. Ja, dat zeker. Maar dat staat eigenlijk, het maakt het mogelijk, maar het is een filosofie die je als gemeente moet omarmen. Want er zijn gemeenten die ook regelingen als een kindpakket gewoon echt op bonnetjesniveau controleren als het gaat om €2,95. Die gemeenten zijn er. Dus het is ook echt, wat is je filosofie? Hoe sta je ten opzichte van je burger? En als dat reden is van vertrouwen, ja, dan kun je dat ondersteunen met blockchain. Oké, goed. Dames en heren, zijn er nog vragen? Want nu kan het nog, nu zitten ze allemaal op een rijtje. De Spancoin hebben we al gehad. Ik heb al gevraagd hoeveel, daar kwam geen antwoord op. Iemand nog een vraag? Nee, dan bedanken. Oh, wacht, daar toch nog. Elke nog een keer, ja. Daar kwam toch nog. Ik vroeg me even af, dat was even over bijvoorbeeld transacties en dergelijke. Begrijp ik nou dat je identiteit is een hele grote code of zo? Wat bepaalt je identiteit? Als ik wat geld aan Jacco wil overmaken, hoe weet ik, dan doe ik geen... dan hoef ik geen rekeningnummer, maar dan is er wel iets wat Jacco moet maken, toch? Ja, wat maakt mij? Nou, dat heb je net in de proef gezien. Dat is een adres wat gepresenteerd kan worden door een heel lang getal, maar ook door een QR-code. En dat is uniek. Zo simpel is het. Die zijn uniek. Die zijn uniek. Als voorbeeld bijvoorbeeld, wij gebruikten de QR-codes op de stempassen tijdens onze pilot van het referendum. Iedereen had een stempas en daar stond een QR-code op. Dat was zijn of haar identiteit. Daar stond verder niks op, behalve dan dat het een stempas was. Maar gegarandeerd door de overheid, dus. Juist. Dus wij zijn een QR-code. Uniek. Ja. Goed. Dames en heren, hartelijk dank. Ik wou graag nog even dan uw aandacht voor het volgende, voordat u voor hem mag klappen. Want wij hebben nog even een filmpje van ook de allernieuwste cryptocurrency. En die kan ik u allemaal aan gaan raden. En hier, dat is deze. Bro. Hey, man. Shitcoin, dude. Shitcoin. What? Did you download Shitcoin yet? Right now, prices are extremely low and expected to increase exponentially. What is it? Well, you can own part of the coin. Oh, so like money? Like I could buy oranges. It's like money, but I read some articles on it. It's accepted in like 4 restaurants. Wait, what is it again? Well, let me get my friend. He's the one who got me into it. Okay, so it's a cryptocurrency. Yeah, he said that. And there's articles. Yeah, I know. And everyone's gonna get rich. But that's the logic of any economic value. If someone likes one thing and throws money into it, it'll grow. Like if people get bored of shitcoin and decide that a rock is a form of value, that rock could cost more than shitcoin. But it's untraceable. You know what? I've had enough. Why can't anyone give me a clear answer? I am Shitcoin. Dude, holy shit. The newest currency and soon heir to the throne of money. Okay, why do I need to know about you? Do you see my robe? Yes. Don't you want to get rich? Not really, no. Not if no one could give me a clear fucking explanation as to what's going on. Okay, listen, I hear what you're saying. I get it. You're upset. But did you or did you not read the articles they sent you? Juist, dames en heren. Koop allemaal Shitcoin. Hartelijk bedankt. Ons panel, hartelijk bedankt. En
Komt u allemaal volgende week, want dan is ons thema Lang Leven Festivals. En dan gaan we het hebben over de festivals, Leeuwarden, de Groene Ster, de problemen, de vergunningen, maar ook de kansen, de vrijwilligers. Alle mooie dingen die gaan gebeuren deze festivalzomer, dus komt u dan weer. Bent bedankt, jullie bedankt, Meesken Thuis bedankt, und oren keer.